Hoi, ik ben Amber van We Love to Coach. In de vorige video heb ik een extra account geopend in mijn eigen Neofinance account. Ik heb een account geopend voor mijn pasgeboren dochter. En nu wil ik het account eigenlijk zo gaan instellen dat hij automatisch leningen gaat selecteren en dat het geld ook iets kan gaan opleveren. Nou, ik ben ingelogd. Hier is een aanbieding om een vriend uit te nodigen voor 2% extra te verdienen. Kan je doen als leuk extraatje. Levert is onze ervaring niet heel veel op, maar het is wel leuk meegenomen. Sluit ik even. Even kijken, dan kom ik verder hier dan bij een formulier. Verblijfstatus voor 2025. Zo te zien is dit eenmalig en moet ik denk ik even doorheen. Ik woon in Nederland. En ik ben geen inzitter van Litouwen. Nou, dan bevestig ik het en dan teken ik het. Oh, ik krijg een code op mijn Google. Ja, dit hoeft, neem ik aan maar eenmalig. Dus de volgende keer heb ik hier geen last meer van. Nou, neem je even mee in het account voor mijn dochter Faya. Hier staat het rekeningssaldo. De vorige keer hadden we geld erop gezet. En ik heb dat aangevuld tot 2000 euro. Als ik hier opklik, kan ik dat ook zien. Dan kom je hier bij rekening. En dan staat hier 2000 euro. Want ik wou eigenlijk eerst even naar de markt gaan. Dan kom ik bij investeren. En de huidige markt is karig op dit moment. Er staan 2 leningen in. Een C-lening en een C-lening. En ze zijn beide voor bijna 75% gevuld. Als ik daarop zou willen investeren, kan ik dat handmatig doen of ik kan het automatiseren. Handmatig is het volgende. Je klikt hier op het nummer of hier op investeren. En dan kan je meer gegevens erover zien. Want ik wil wel weten waar ik eventueel in ga investeren. Nou, het bedrag is al voor 74,8% gevuld. Dus wil ik investeren, moet ik mogelijk haast maken. Hij staat nog 13 dagen, 3 uur en 54 minuten open op dit moment. De rente is 22%. Het loopt 50 maanden. En de maandelijkse betaling is €341,76. En het is een herinvesteren. Nou, dan gaan we kijken. Het is een C-lening, dus het is niet de meest veilige lening. En dan gaan we kijken waarom het een C-lening is. Nou, kan je eigenlijk meteen al zien. Het is degene is 22 jaar. Hij is getrouwd en hij heeft als onderwijs een middelbare school. Middelbare school is matig, maar je hebt natuurlijk ook daar heb je gewoon universitair en hbo en mbo niveau, zeg maar. Dus middelbaar en 22 jaar is logisch dat het dan een C-lening is. Er zijn geen afhankelijke personen. Dat verklaart ook de C-lening. Want als mensen afhankelijke personen hebben, dan zijn ze vaker bereid om sneller terug te betalen. En het is een man. Hij geeft aan dat hij een auto, een huis en een perceel of grond heeft. Dus dat zijn veel bezittingen. Nou, dan gaan we even kijken naar de inkomsten en schulden. Zijn salaris is €1159,51. Hij werkt 2 tot 3 jaar bij zijn huidige werk. Nou, als je dan kijkt naar zijn verplichtingen, dan gaat er 38,12% van zijn loon is hij eigenlijk al kwijt per maand aan deze lening. Ik vind zelf, als je daarnaar kijkt, vind ik dat aardig aan de hoge kant. Zeker omdat hij nog zo jong is. Geen afhankelijk personen. Alleen de middelbare school. Dus zelf zou ik hier op dit moment niet in investeren. Dus handmatig ga ik dat nu niet doen. Maar ik kan wel laten zien hoe het zou moeten. Hetgene wat je moet doen is eigenlijk hier een bedrag invullen. Bij een C-lening gaat het vanaf €50. Dus stel ik typ 20 euro hoor ik in mijn oor. Of vanaf €20. Oh ja, €50 is volgens mij de A+. Ik hou ze door elkaar. Vanaf €20. Dan zie je hier een voorlopig rendement. En je kosten staan hierbij. En dan is het eigenlijk een kwestie van op investeren drukken. Maar omdat ik dat nu niet wil, ga ik dat even niet doen. Als je dan terug gaat naar de markt. Op dit moment zijn er geen leningen bijgekomen. Je hebt dan ook nog de C-lening. En dat is een nog risicovollere lening. Maar dan krijg je ook een hoger rendement.
Maar ik zoek het nou even niet om naar C en C- lening te gaan. Ik wil liever eigenlijk iets veilige leningen. Waarom? Het levert dan wel iets minder rendement op. Maar voor mijn gevoel is dat op dit moment fijner. Toen ik mijn eigen account opende, zat ik echt voornamelijk in de A en A+ leningen. Dan heb je ook een lager rendement. En op dit moment zit ik zelf vaker in de B-leningen. Ik zit ook wel in een paar C-leningen, maar dan wel met bepaalde kenmerken waardoor ik het wel zou willen uitlenen. En daar horen deze niet bij. Dus handmatig kan ik nu niks inzetten. Dus mijn 2000 euro doet niks. Er blijft 2000 euro als het gewoon staat. Het is eigenlijk gewoon een soort opslag op dit moment. En dat is zonde. Dus ik wil eigenlijk zorgen dat hij automatisch gaat investeren. Want dan hoef ik niet elke dag te gaan kijken in de markt of er nieuwe leningen zijn. En dan word je sneller meegenomen. Want als je automatisch investeringen hebt, die gaan altijd voorhandmatig. Dus het kan zijn dat de lening al grotendeels gevuld is vanwege alle automatische investeringen die alle mensen al erin hebben staan. Dus als ik alles handmatig moet doen, kost me ten eerste gigantisch veel tijd. En ten tweede kan ik dan ook wel eens een keer te laat zijn en dat is zonde. Automatische investeringen kan je hier aanmaken. In onze cursus hebben we eigenlijk stap voor stap leggen we eigenlijk uit hoe we deze invullen en waar we op letten. Maar het is hoe wij het doen. We adviseren altijd wat je zelf... Ja, je moet zelf goed nadenken hoe jij het zou willen. Want wat wij vinden, wat wij veilig vinden of wat wij fijn vinden, betekent niet dat dat voor jou hetzelfde is. Het is altijd belangrijk dat je er zelf goed van kan slapen. En ik moet zeggen, ik heb niet heel snel slapeloze nachten. En zeker niet bij investeren bij Neo Finance. Omdat ik gewoon het programma zo makkelijk vind en het vertrouwen erin heb. En ik merk ook gewoon dat de terugbetalingen gewoon komen. En komen ze niet, komen ze later. En dat vind ik eigenlijk ook niet erg. Want dan krijg ik zelf weer meer rente over de te laat betaalde aflossing. Maar als je dat zelf niet fijn vindt, dan moet je daar zelf rekening mee houden. Door de lening te kiezen waar je jezelf fijn bij voelt. Nou, A+ is dus heel veilig. Dan heb je dus ook een lager rendement. En C- is het minst veilig lening, maar dan heb je ook wel een hoger rendement. Nou is mijn automatische investering ingezet. Die kan ik hier bekijken. Dat kan je bekijken dus door naar investeringen te gaan en dan automatische investering. En dan zie je hem hier staan. Ik heb hem zelf B-lening genoemd. En hier kan je eigenlijk alles zien wat ik heb ingevuld. Dus mocht ik op een gegeven moment denken, ik ben er niet meer mee eens. Of ik wil in plaats van vrouw wil ik ook gewoon een mannen. Of maakt me helemaal niks uit. Kan ik dat gewoon aanpassen. Dat doe je hier door te bewerken. Nou, de kunst is eigenlijk om zoveel mogelijk automatische investeringen in te zetten. Want nou gaat mijn geld alleen ingezet worden, automatisch ingezet worden in deze B-leningen. En stel iemand is 24, dan pakt hij hem ook niet. Of stel iemand is een man in plaats van een vrouw en hij voldoet verder aan alle kenmerken van deze lening, dan pakt hij hem niet. Dus ik kan er ook gewoon nog eentje maken. En dan bijvoorbeeld zeggen, ja, mijn maximaal bedrag per lening is 45 euro. Maar dan pak ik ook de mannen erbij, bijvoorbeeld. En dan wil ik wel een hogere rente. Zoiets zou ik kunnen doen. Nou, ik ga deze even vullen en dan laat ik jullie straks zien hoe het eruit ziet.